Oh, Kali, ik voel me zo ellendig. Hè. Ik kan vandaag niet optreden. Zo. Je moet optreden. Nee, dat gaat niet vandaag. Maar je moet het een wordt wel toch? Je moet dus zo niet. Come on. Ga me niet af. Echt. Ja, wie is? Stel ik, het is Jannie. Niet binnenkomen, hè. Ik wil niet dat je me zo ziet. Doe die deur op of ik sta op zin, hè? Nee. 3, 2, 1. Hier! Zeg, wil je maar failliet of zo? Hier, en hij gaat wat krijgen. Maar dan moet binnen 5 minuten op het podium staan en ze is nog een keer gesminkt, zeg. Ik kan vandaag niet optreden. Kali, kom eens even naar hier. Ga me niet af. Geef van Prinses een pilletje, want dat zit weer in een tip. Nee, dat hoeft niet. Oeh, dat hoeft niet. Ik heb al pilletjes klaar voor na de show. Welke pilletjes? Algaan. Algaan? Daar heb ik nog nooit niet van gehoord. Ja, dat zijn gewoon dafalgaan, maar dan daf is bijna failliet. Manneke. Kom aan, hè. Een beetje voortdoen, hè. Het publiek dat wacht op jullie. En doe met dat gat te schudden, hè. Laat maar eens zien wat je allemaal in huis hebt. Ah, wel, gaat er nog optreden of zit het? Ja, nee, je ziet me niet meer geren. Maar dat is wel waar, wie zegt dat, nee? Och, jong. Je ziet nog niet eens dat ik ben afgevallen. Hier, achteraf zijn we 50 kilo bijgekomen. Ja, maar één keer een jojo-effectje kan ik niet aan doen, hè. Alles draait je op mijn show. Alles kan ik gewoon een egoïst. Hela, zijn geen egoïst, hè? Zeg nog eens, ja, maar je ziet nog eens niet eens dat je een kleren hebt gekocht. Zeg niet zo'n toontje tegen mij, hè? Hé, Fabrice, alsjeblieft. Hé, er zitten in de zaal wel 200 mensen. Die komen speciaal voor haar. Zeg, zelfs staatssecretaris Verhaarstraat zitten hier. En Frans Pieters en Vera Gelis. En die zijn niet alleen volgens mij niet met elkaar. Hé, die komen alleen voor haar. Voor de grote lolo. Luister, politiekers, hè, die kunnen een hoogste boom in dat ze op de parking kunnen wijnen. Maar dat is toch goed voor de imago van de volière? Dat doet de kassa rinkelen. Wat is niet aan? Is je klaar voor het optreden of Ik niet? weet het niet, ja, niet. Ja, maar wie zou dat moeten weten? Ik niet, hè? Vroeger, hè. Vroeger was ik nog schoon en slank en knap en jong. Met een menazie, aard, lelijk, dik, loep. Maar dat is niet waar, schat. Dat weet ik toch. Wat denkt u, meneer Jan? Zal ik Carmen toch nog maar eens... Ja, er zit niks aan de soep zeker, hè? Wat blieft? Carmen? Dat zal wel zijn. Die mensen komen allemaal voor de grote Lolo te zien. Dan gaat het die toch niet op het podium zetten, zeker? Niks dan. Lolo zal het wel doen. Wat heb je wat? Oké. Zeg, schat, wat scheelt mij eigenlijk bij jou? Hè? Ik zeg toch, je bedriegt Maar mij. dat is niet waar, wie zegt dat niet? Normaal, hè, zet je na de show, hè, elke een fles rauwe wijn geleerd, hè, in de living, hè. En mij staat er een fles witte wijn geleerd. Ja, dat is normaal. Ik overgeschakeld naar witte wijn. In ruwe wijn zit te veel tannine. Hé, schatje, je weet toch dat ik echt geen zie. Kom eens. Wat? En doe ik oesjes eens toe? Waarom? Oh, je doet ze eens toe. Maar niet piepen, hè, zoals jij gewoonlijk doet. Jij bent zo'n curieuze team, hè. Allee, oesjes toe. Ja. Voilà, doe ze maar op. Wat vind je ervan? Schoen, hè. Amanda! Ja? Mag ik het podium nog eens, hè? Lolo staat er niet om op te treden. En ze ziet er schitterend op. Dat is wel bij mijn vraag.